Ons buurtpunt, samen en op maat. Hallo, ik ben Maaike en ik heet jullie graag van harte welkom op de webinarreeks van Ons Buurtpunt. In deze video's helpen we mensen die een buurtpunt willen opstarten mee op weg door hen te informeren over het wettelijk kader, over het opstarten van een financieel gezond buurtpunt, over het bereiken van kansengroepen, over het werken met vrijwilligers en zoveel meer. Veel kijkplezier! Je hebt een idee. Je wil een buurtpunt opstarten, bijvoorbeeld om de sociale cohesie in jouw buurt te versterken. Om van dit idee naar een concreet operationeel buurtpunt te gaan, is het belangrijk om vooraf over alle aspecten goed na te denken. Dat doe je door een businessplan op te stellen. Dit businessplan vormt de basis voor alle toekomstige stappen. Je kan het bijvoorbeeld gebruiken voor de communicatie en marketing, of misschien is het net dat document dat een investeerder over de streep zal trekken. In deze webinar gidst Caroline Gods van de Sociale Innovatiefabriek je door alle aspecten van sociaal ondernemerschap. Wat is sociaal ondernemen? Wat doet een sociaal ondernemer? Hoe maak je een impactgedreven businessmodel op? En ze helpt je een antwoord te vinden op de vraag: ben ik wel een sociaal ondernemer? Goedendag, ik ben Caroline van de Sociale Innovatiefabriek. Aangename kennismaking. Ik werk sinds 2013 bij de Sociale Innovatiefabriek en zolang ondersteunen en begeleiden en promoten wij al sociale innovatie en sociaal ondernemerschap. Elke dag helpen wij mensen om hun idee rond maatschappelijke impact te gaan realiseren. Bij de Sociale Innovatiefabriek ben ik zelf vooral bezig met het thema sociaal ondernemerschap in al zijn vormen. Of het nu gaat om intrapreneurship, binnen een organisatie gaan sociaal ondernemen, of het gaat om nieuwe businessmodellen ontwikkelen, of het gaat om het begeleiden van sociaal ondernemers, dat is mijn dada. En vandaag wil ik ook daarbij met jullie stilstaan. Ben jij een sociaal ondernemer? En zo ja, hoe kom je dat dan te weten? Ik hoop dat dit webinar vandaag jullie daar een beetje bij kan helpen. Ik wil graag stilstaan bij drie zaken. De eerste, wat is sociaal ondernemen? Wat bedoelen we daar juist mee? Wat doet dan ook een sociaal ondernemer? Waar moet hij mee bezig zijn? Wat heeft hij te ontwikkelen? Ik wil jullie daarbij ook heel graag een tool aanreiken, namelijk het impactgedreven businessmodel. Een handige kapstok. Ten slotte wil ik ook eventjes stilstaan bij de vraag of jij een sociaal ondernemer bent. Laat ons maar bij het begin beginnen. Sociaal ondernemen, wat is dat nu juist? Wel, helaas zijn er heel veel begrippen, definities, omschrijvingen van sociaal ondernemen, sociale ondernemingen en sociaal ondernemers. Ze zijn allemaal een beetje gelijkaardig, maar er is nog geen consensus over wat het nu precies betekent. Het is ook niet zo gemakkelijk om sociaal ondernemen in één omschrijving te omvatten. Want zeg nu zelf, wat bindt of wat onderscheidt een inclusieve kindercrèche, een biologische bloemenwinkel of een schrijnwerkersbedrijf dat met nieuwkomers werkt? Het zijn allemaal sociale ondernemingen, maar toch zijn ze allemaal wat verschillend. Hebben ze elk een eigen aanpak, een eigen focus, een eigen markt, een eigen klantengroep, een eigen doelgroep, een eigen impact waar ze voor gaan. Sociaal ondernemen is dus niet voor één gat te vangen. Toch houden we bij de Sociale Innovatiefabriek van een beetje pragmatiek en we gebruiken dus graag deze omschrijving om toch de vinger proberen te leggen op wat wij bedoelen met sociaal ondernemen. Voor ons gaat het over een innovatieve oplossing voor maatschappelijke uitdagingen. Die resulteert in een specifiek aanbod, een product of een dienst. Maar dat kan ook een proces of een methode zijn die je ontwikkelt en die je op de markt brengt, waarmee je dus eigenlijk inkomsten gaat verwerven. Deze omschrijving helpt al een beetje beter om ook sociale ondernemers te kunnen positioneren tegenover de pure non-profit organisaties en de pure profit organisaties of het bedrijfsleven. De pure non-profit organisaties, het middenveld, dat zijn natuurlijk de organisaties die wij van oudsher associëren met maatschappelijke impact. Zij hebben allemaal een maatschappelijke opdracht te vervullen en doen dat heel vaak met subsidies of geefgeld. De maatschappelijke impact waar dat zij voor gaan is ook heel divers. Ze kunnen gaan voor gezondheid, bijvoorbeeld via sportverenigingen, of voor ontmoeting, bijvoorbeeld via lokale cultuurwerkingen, of ze kunnen werken aan geletterdheid, bijvoorbeeld via de bibliotheken te werken.
Anderzijds zien we ook in de non-profit organisatie een beweging richting sociaal ondernemerschap. Heel veel bedrijven delen vandaag al in hun winsten met de samenleving, vaak via filantropische activiteiten. Ze delen dan een stukje van hun winst en sponsoren bijvoorbeeld de lokale voetbalploeg of Handicap International. Sommige bedrijven gaan nog een stapje verder in hun filantropische activiteiten en laten bijvoorbeeld hun werknemers toe om een dagje als vrijwilliger zich in te zetten voor een goed doel. Heel wat bedrijven zijn de laatste decennia ook aan de slag gegaan met maatschappelijk verantwoord ondernemen. Daarbij willen ze niet alleen maar een klein stukje van hun winst gaan delen met de maatschappij, maar proberen ze ook te kijken naar de interne processen in hun organisatie en kijken ze naar opportuniteiten om die te verduurzamen. Verduurzamen, dat betekent ecologischer, socialer, maatschappelijker gaan ageren. Bijvoorbeeld, een bedrijf kan aandacht beginnen hebben voor diversiteit op de werkvloer of een goede work-life balance. Of het bedrijf probeert paperless te gaan. Of er wordt minder afvalwater uitgestoten en geloosd in de rivieren. Dat zijn allerlei duurzaamheidsstrategieën en VO-strategieën. De sociale onderneming die situeert zich daar nog tussen. Zij probeert eigenlijk de twee werelden van de non-profit, het middenveld, en de for-profit, het bedrijfsleven, te verzoenen. Zij gaat voor die maatschappelijke impact, dat is haar bestaansreden en haar doelstelling. Maar in de manier waarop zij zich organiseert, in de manier waarop zij haar activiteiten uitvoert, is ze ondernemend en inspireert zij zich op het bedrijfsleven. Er zijn gelukkig ook enkele aspecten die sociale ondernemingen wel allemaal delen. Laat ons eventjes stilstaan bij die karaktereigenschappen. Een eerste en de belangrijkste is wel dat alle sociale ondernemingen impact first zijn. Zoals ik net zei, impact, een positieve maatschappelijke impact genereren, dat is de bestaansreden van sociale ondernemingen. En impact is een modewoord misschien tegenwoordig, maar het is toch belangrijk om er eventjes bij stil te staan. Impact is ook iets anders dan output. Bijvoorbeeld, output, dat is het tellen van het aantal klanten dat je bediend hebt, het aantal bezoekers dat op je website geweest is, het aantal pakketjes dat je hebt afgeleverd, maar dat vertelt nog niets over de impact. Als je bijvoorbeeld in je buurtpunt aan de slag bent, dan is de output die je kan gaan traceren en gaan evalueren, bijvoorbeeld het aantal bezoekers dat je gehad hebt in je buurtpunt, het aantal vrijwilligers dat zich inzet, het aantal koffietjes dat klanten gedronken hebben in het buurtpunt. Maar dat zegt nog niets over wat er precies gebeurd is in het buurtpunt en waar het buurtpunt een verschil maakt. Wat gebeurt er daar dan wel als de mensen een koffietje delen? Wat gebeurt er dan wel als mensen naar het buurtpunt komen om zich als vrijwilliger aan te melden? Wel, dan hebben we het over impact in de zin van er ontstaat meer sociaal contact, meer sociale cohesie, er ontstaat meer gedeelde mobiliteit, mensen beginnen autoritjes met elkaar te delen of fietsen uit te lenen aan elkaar. En daar gaat het over. Welke impact wil jij als sociaal ondernemer bereiken? Impact first, daar gaat het om. Een tweede kenmerk van de sociaal ondernemers is ook het feit dat zij redelijk hybride zijn. We zagen daarnet op het continuum dat ze nog vis, nog vlees zijn. Ze zijn niet een echte non-profit organisatie, maar ze zijn ook geen echt klassiek bedrijf. En dat betekent dat zij bijvoorbeeld ook hybride zijn in hun inkomstenmodellen. Dat betekent dat sociale ondernemers een stukje van hun inkomsten soms uit geefgeld blijven halen of subsidies, maar dat een ander stukje van de inkomsten wel uit de markt komt. En dat maakt van hen een hybride organisatie. Dat betekent dat dat ook soms doorwerkt in de juridische vorm waarin sociaal ondernemers gaan opereren. Sommige sociaal ondernemers houden een stukje van hun activiteiten binnen een VZW en brengen een ander stukje van activiteiten onder in een coöperatieve vennootschap of een besloten vennootschap. Een derde kenmerk van sociaal ondernemers is het feit dat zij innovatief zijn. Zij gaan telkens elke dag op zoek naar manieren, naar de meest impactvolle manier om maatschappelijk een bijdrage te kunnen leveren. Dat betekent dat zij dus elke dag proberen te kijken welke impact wil ik maken, welke impact maak ik vandaag en hoe kan ik daarop gaan bijsturen. En dat betekent bijschaven, nieuwe dingen proberen, nieuwe dingen in de wereld zetten. Daarnaast is innovatie ook belangrijk om economisch te overleven.
De consument is een zeer grillig ding. Het is belangrijk als onderneming om te kunnen blijven voldoen aan de vragen, de behoeften van je klanten, van je doelgroepen. Om te kunnen blijven inspelen in evoluties in de markt. En te zorgen dat je voldoende inkomsten blijft binnenhalen. Innovatie is dan een sleutelwoord. En tenslotte, een laatste voorbeeld of kenmerk van sociaal ondernemers is het feit dat zij graag in nieuwe soorten allianties gaan zitten. Maatschappelijke impact creëren en complexe maatschappelijke uitdagingen aanpakken, dat doe je immers niet alleen. Daarvoor heb je nog andere partijen, partners en stakeholders nodig die eenzelfde soort visie hebben en die met jou samen mee willen werken aan die maatschappelijke impact. Die nieuwe soorten allianties, die kan je vinden als sociaal ondernemer in de maatschappelijke vijfhoek. De maatschappelijke vijfhoek, dat omvat eigenlijk alle soorten actoren in onze maatschappij. Van burgers tot overheden, bedrijven, kennisinstellingen tot middenveld- of non-profit organisaties. Al die partijen hebben iets bij te dragen. Ze kennen iets over een maatschappelijke uitdaging, ze kunnen bijdragen aan het oplossen van de maatschappelijke uitdaging of ze kunnen iets betekenen binnen het ontwerp of de ontwikkeling van jouw sociale onderneming. Sociale ondernemers, die hebben het Afrikaanse gezegde "If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together" heel goed begrepen. Ze zijn een krak in het enthousiasmeren en het mobiliseren van mensen, van organisaties, van middelen om samen een maatschappelijke bijdrage te kunnen gaan leveren. Oké. We hebben eventjes stilgestaan bij wat een sociale onderneming zoal kan zijn. Laten we nu eventjes kijken wat een sociaal ondernemer eigenlijk allemaal zou moeten gaan doen. Alles begint natuurlijk bij een goed idee. En als je een goed idee hebt, rond sociale innovatie, sociaal ondernemerschap, dan is het niet genoeg om daarbij te blijven. Het moet gevolgd worden door een goed businessmodel en nadien vertaald worden in een goed businessplan. Zoals ik zei, start elke sociale onderneming met een goed idee. Maar het kan niet blijven bij een goed idee natuurlijk. Nee, dat idee moet je gaan doordenken en doorvertalen tot een concept. Je probeert wat meer handen en voeten te geven aan wat jij precies wilt gaan doen. Wat jij precies wilt bereiken, wie je precies wilt gaan bereiken en hoe je dat kan gaan doen. Dat omvat jouw concept. Jouw concept is een hele korte samenvatting, een hele eerste blik op wat jouw sociale onderneming zou kunnen gaan zijn. Het is heel belangrijk om met dat concept een beetje de boer op te gaan, in je buurt, met je familie, met jouw eigen netwerk, een beetje te gaan sperren en te kijken van oké, slaagt dat concept aan? Snappen mensen waar het over gaat? Je doet eventjes een reality check. Als iedereen zegt, oh, maar dat bestaat al 1000 keer, of dat is super onrealistisch, of maar heb je daar ook aan gedacht en die mankeer ik in jouw verhaal of in jouw concept? Dat zijn heel waardevolle zaken om te zorgen dat jouw concept nog steviger kan worden. Als je voelt dat jouw concept beloftevol is, als er potentieel is om het concept effectief naar een volgende stap te brengen, dan kan je een prototype gaan uitwerken of een pilootproject uitzetten. Voor de eerste keer gaat jouw concept van papier naar realiteit. Je gaat aan de slag en begint te experimenteren en ook daar krijg je weer heel veel feedback over wat jou te doen staat, over wat jouw klanten of jouw doelgroep nou juist wilt, over welke maatschappelijke impact je misschien wel of niet kan bereiken met jouw concept, over hoe je de dingen best praktisch organiseert en aanpakt. Als je die pilootfase doorlopen hebt en dus constant bijgeschaafd hebt aan jouw concept, dan ben je klaar voor een echte implementatie, kan je gaan lanceren, kan je helemaal de markt gaan veroveren, kan je echt van start gaan en uit de startblokken schieten. Dat noemt men de implementatiefase. Op dat moment is het de bedoeling dat jouw sociale onderneming al goed begint te draaien, dat er inkomsten komen, dat die inkomsten zeker worden, dat je ook impact begint te genereren. Dus in die implementatiefase is het niet meer zozeer het creatieve, het bedenken, het uitwerken, het gaan testen van een idee, maar gaat het wel over het neerzetten van het concept, het gaan uitwerken, het gaan managen, het gaan uitvoeren. Dus het executieve en het managen komen hier veel meer op de voorgrond. Eén keer je voelt dat jouw sociale onderneming goed draait, dat jouw oplossing waardevol is, dat er een markt voor is,
dan kan je ook een volgende stap weer gaan nemen en gaan kijken naar hoe je kan gaan opschalen. Opschalen kan je op twee manieren gaan doen. Ofwel laat je je sociale onderneming, de organisatie aan zich, groeien en schaal je daarmee niet alleen de organisatie, maar natuurlijk vooral het bereik van die organisatie en ga je vanuit jouw organisatie veel meer klanten, veel meer van de markt, veel meer doelgroepen en veel meer impact kunnen gaan creëren. Ofwel zeg je nee, ik moet niet per se zelf gaan opschalen. Ik wil mijn idee delen en ik wil vooral zorgen dat mijn impact opgeschaald kan worden. En dan kan het zijn dat je met andere modellen gaat werken. Bijvoorbeeld met een franchising model of met een open source model waarbij dat je eigenlijk een volledig handboek, laat ons maar zeggen, een leidraad om zelf aan de slag te gaan met jouw sociaal ondernemersidee nalaat aan de wereld. Zoals je ziet, het is een heel parcours waar je als sociaal ondernemer doorloopt. En op verschillende fases zijn er ook weer verschillende zaken te doen. Verschillende talenten, skills en competenties om in te zetten. En dat is belangrijk, zeker voor als we straks nog eventjes stilstaan bij wie jij als sociaal ondernemer bent. Goed, hoe ga je nu van dat idee en dat concept naar die implementatie toe? Alles begint bij een goed businessmodel. Een businessmodel zoals dit impact-driven businessmodel ontwikkeld door de Sociale Innovatiefabriek en de Hogeschool Gent is een ideale kapstok om jouw businessverhaal, jouw businessidee, jouw sociale ondernemersidee aan te gaan ophangen. Het is een samenvatting die een schets geeft van wat je gaat doen, wat je wilt bereiken, wie je wilt gaan bereiken en wat dat gaat opleveren en hoe je eraan gaat staan. Dat is de samenvatting van een businessmodel. Het geeft jou een eerste idee over de realiteit, over hoe het er in de realiteit zou moeten aan toe gaan. Dat idee, dat neem je doorheen de idee, concept en prototyping fase mee. Dat model, dat businessmodel, die kapstok neem je doorheen het idee, concept en prototyping fase mee om steeds te gaan bijschaven. Eén keer je voelt dat je businessmodel er stevig staat, dan kan je je businessplan gaan uitwerken. Dan kan je heel precies gaan berekenen hoeveel investeringen je nodig hebt en dus naar financier stappen met je businessplan. Kan je veel preciezer gaan benoemen wie je wilt bereiken, met welk aanbod en met welke overtuigingskracht. Dus kan je ook beter je communicatie- en marketingstrategie gaan benoemen. Laat ons eventjes de tijd nemen om door het businessmodel canvas te gaan, het impact-driven businessmodel canvas te gaan. Want dat is eigenlijk wel echt het kompas, laat ons maar zeggen, voor de sociaal ondernemer, de startende sociaal ondernemer. Zoals jullie zien, is het hart van het businessmodel de radar rond sociale impact. Dat is natuurlijk ook met een reden. De bestaansreden van de sociale onderneming is het creëren van maatschappelijke impact. Dus als eerste is het belangrijk om voor jezelf goed te kunnen definiëren welke maatschappelijke uitdaging of uitdagingen jou voortdrijven. Welke maatschappelijke impact, welke maatschappelijke bijdrage wil jij echt gaan realiseren met je sociale onderneming? Probeer daar ambitieus te zijn, dat mag. Dat mag zeker, omdat je zeker ook nog een keer nadien je missie moet gaan benoemen. Als je het hebt over impact, dan mag je zeker ambitieus zijn. Maar dat betekent niet dat de impact die je moet gaan genereren meteen een grote big bang moet zijn. Nee, impact kan klein starten, kan lokaal beginnen en kan van daaruit groeien en bloeien. Ik hou wel van deze quote. If you think you are too small to have an impact, try going to bed with a mosquito. We kennen allemaal dat gevoel. Het moet niet groot of veel zijn om toch een belangrijke invloed of effect te hebben op hoe wij de dingen ervaren. Dus laat je zeker niet ontmoedigen als je denkt dat jouw impact maar klein kan zijn. Klein beginnen en tonen in het klein wat dat er groot kan worden, is zeer belangrijk voor een sociaal ondernemer. Bovendien is impact ook wel echt een kompas. Hè? Als ondernemer ga je dingen doen. Je bent ondernemend. Je gaat aan de slag, je begint eraan. Je wilt als ondernemer de dingen natuurlijk ook zo goed mogelijk doen, zo efficiënt mogelijk doen. Je wilt geen tijd, geen geld, geen middelen gaan verspillen. Je wilt de dingen goed en efficiënt gaan doen. En dat is belangrijk. Maar als sociaal ondernemer wil je vooral ook zorgen dat je met de juiste dingen bezig bent. Die dingen die zorgen voor meer maatschappelijke impact.
En daarom is het zo belangrijk om die maatschappelijke impact goed te gaan definiëren, goed vast te pakken en te zorgen dat het helder is waar je voor gaat en staat. Het helpt je om je doel voor ogen te houden, om ambities te formuleren, zowel op de output, het aantal klanten dat je wilt hebben, als op de impact, wat gebeurt er daar met die klanten. En het helpt je om bij te sturen waar nodig. Een handig middeltje om deze maatschappelijke impact wat meer handen en voeten te gaan geven, is dit beeld van de problem tree. Waarbij je eigenlijk begint bij het definiëren van de maatschappelijke uitdaging. Je beschrijft het probleem. Wat is er aan de hand? Wat zie je gebeuren? Welke symptomen in onze maatschappij vertellen dat er hier een maatschappelijke uitdaging ligt? Vervolgens ga je een beetje verder graven. Je gaat naar de wortels van het probleem kijken. Waar liggen de oorzaken van dit probleem? Wat zijn rechtstreekse oorzaken? Wat zijn misschien onrechtstreekse oorzaken van het probleem? Hoe wordt dat probleem in stand gehouden? En tenslotte ga je eventjes nadenken, wat gebeurt er als je niets doet? Wat gebeurt er als we de zaken laten zoals ze vandaag zijn? Kunnen we misschien eventjes een fictief voorbeeldje van een buurtpunt erbij halen? Een buurtpunt zou bijvoorbeeld kunnen definiëren, de maatschappelijke uitdaging die wij proberen aan te pakken is de sociale cohesie in ons dorp aan te pakken. Wat is het probleem? Wat zijn de symptomen? Wat zien we gebeuren in ons dorp? Er is geen lokale handel meer. Er zijn geen ontmoetingsplekken meer. Er zijn weinig vrijblijvende ontmoetingsplekken, zoals speeltuintjes of parkjes, zitbankjes in het midden van het dorp. Wat zien we nog gebeuren? Er zijn veel nieuwkomers in het dorp, gezinnen die een huis kopen, maar die eigenlijk heel weinig voeling hebben met het dorp. Anderzijds zien we ook vergrijzing. Heel veel oudere mensen in het dorp, die steeds meer geïsoleerd en eenzaam komen. Wat zijn de oorzaken van dat probleem? Die zijn heel divers natuurlijk. Het kan liggen aan de manier waarop wij ons werk organiseren, aan de manier waarop wij onze vrije tijd inrichten, aan de manier waarop dat wij onze mobiliteit inrichten, aan de manier waarop dat wij boodschappen gaan doen, hoe dat ons consumentengedrag eruit gaat zien. Er zijn heel veel oorzaken van al die maatschappelijke uitdagingen, het gebrek aan sociale cohesie in een dorp. Belangrijk om daar goed bij stil te staan en die oorzaken goed te begrijpen. Vervolgens kunnen we even kijken, wat gebeurt er als we niets zouden doen in ons buurt? Dan gaat het dorp steeds maar verder leegbloeden. Er is geen gemeenschappelijk leven. Mensen komen gewoon thuis, blijven in hun huis, hebben weinig contact met hun buurt of met hun buren. Het gevoel van onveiligheid op straat kan groter worden. Het gevoel van verwaarlozing kan vergroten. Dus er zijn toch wel best wat gevolgen als we niets doen in onze buurt. Reden te meer om aan de slag te gaan. Als je nadenkt over de impact die je wilt gaan realiseren, dan kan je van daaruit ook gaan definiëren wat is de missie van jouw organisatie. Wat wil jouw organisatie gaan realiseren? Waar staat ze voor? Welk soort resultaten, welk soort visie heeft jouw organisatie en waar kunnen mensen jou op appelleren? Wij gaan voor een nette en gezellige buurt bijvoorbeeld. Of de missie van mijn organisatie is om de bloemensector volledig biologisch te maken. Laat ons dan eventjes stilstaan bij een heel belangrijke radar in het impactgedreven businessmodel, namelijk die van het businessconcept. Er zijn drie onderdelen die heel nauw samenhangen, die samen het businessconcept vormen. Het gaat om het aanbod, de klant en de waarde die je creëert. Laat ons eerst even stilstaan bij het aanbod. Wat wil je eigenlijk gaan aanbieden? Wat staat er in jouw etalage? Waarvoor moeten de mensen tot bij jou komen? Wat vinden ze daar? In welke winkelstraat staat ook jouw aanbod? Hè? Dat aanbod, waaruit bestaat dat? Is dat een product? Is dat een dienst? Is dat de infrastructuur die je aanbiedt? Probeer echt heel goed te vatten wat jouw aanbod is en waarvoor mensen bij jou kunnen komen aankloppen. Het is heel verleidelijk om het aanbod heel ruim te maken en te zorgen dat voor iedereen wat wils is. Dat lijkt een goede optie in eerste instantie, maar
als nieuwe en startende sociale onderneming zou ik het toch niet aanraden. Het helpt heel erg om je eigen sociale onderneming als een sterk verhaal in de wereld te zetten. En mensen zijn nu helaas een beetje vergeetachtig en durven al veel van de details te vergeten. Dus 2 krachtige zaken in jouw aanbod om de mensen te overtuigen tot bij jou te komen, zou moeten volstaan. Bovendien, als je een krachtig aanbod in de etalage zet en je kan mensen verleiden om tot bij jou te komen in de winkel als het ware, dan kan je hen nadien ook nog verder aanspreken met meer op maat aanbod of met de extraatjes die ook nog in jouw aanbod zouden zitten. Wat heel erg belangrijk is als je je aanbod aan het ontwikkelen bent, is na te denken over de USP, de Unique Selling Proposition. Want wat maakt jou anders als al die andere wallietjes? Waar zit jouw unieke kenmerk? Waarom zouden mensen speciaal tot bij jou moeten komen? Die Unique Selling Proposition, of het verkoopsargument, die kunnen heel divers zijn. Het kan zijn dat je mensen tot bij jou wilt halen of de klanten wilt overtuigen omdat jouw aanbod net zo innovatief is, omdat het goedkoper is, omdat het nabij is, omdat het duurzaam is, omdat het impact creëert, omdat het kwaliteitsvol is. Het zijn allemaal verkoopsargumenten waar je naar kan kijken. Sta even stil bij wat het voor jou kan zijn. Een derde aspect van het businessconcept zijn de klanten en de doelgroepen. Klant en doelgroep, ja, dat is inderdaad bijzonder. Bij een klassieke onderneming spreken we enkel over de klanten. Maar bij een sociale onderneming maken we graag het onderscheid tussen klant en doelgroep. De klant is degene die betaalt voor het aanbod. De doelgroep is degene die de impact ervan moet ondervinden. De klant betaalt dus voor het aanbod en de doelgroep is degene die het impact moet ondervinden. Jouw aanbod moet vooral die klant kunnen overtuigen om te zorgen dat je inkomsten kunt gaan verwerven natuurlijk. Anderzijds moet het aanbod impactvol genoeg zijn om ook voor die doelgroep iets te kunnen betekenen. Nu, gelukkig kan je bij een sociale onderneming verschillende soorten aanbod maken voor verschillende soorten mensen. Dus het kan zijn dat je bepaald betalend aanbod hebt voor de klanten en een andersoortig aanbod voor de doelgroep. Ga heel goed na of jouw klant en jouw doelgroep soms samenvallen. Sommige doelgroepen zijn kapitaalkrachtig genoeg om als consument, als klant, bij jou over de vloer te komen. Voor andere doelgroepen zal dat niet altijd het geval zijn. Probeer dus heel duidelijk te kijken naar wie zijn mijn doelgroep, op wie wil ik impact hebben en welke impact, en wie zijn mijn klanten, wie is er bereid om te betalen voor het aanbod dat ik neerzet. Die klant en die doelgroep die moet je heel goed kennen. Je probeert zoveel mogelijk inzicht te krijgen in je klant en een doelgroep om je aanbod zo goed mogelijk af te stemmen op de vragen en de behoeften van die klant en die doelgroep. Dus voor je begint allerlei aanbod te bedenken en te ontwikkelen en in de wereld te zetten, vraag. Vraag je klanten, vraag je doelgroepen wat zij nodig hebben, waar ze tegenaan lopen, wat ze fijn zouden vinden om te kunnen gebruiken, wat ze missen, waar ze van dromen. En al die input kan jou helpen om je aanbod zo goed mogelijk af te stemmen op hun behoeften en hun noden. Een laatste belangrijke aspect bij het businessconcept gaat over de waardecreatie. Typisch denken we in het ondernemerslandschap waarde, dat gaat over financiële waarde, dat gaat over euro's. Dat is voor een sociale onderneming ook het geval, maar het gaat over meer dan enkel de financiële waardecreatie. Het gaat ook over welke sociale, maatschappelijke of ecologische waarde jij aan het creëren bent. Helpt jouw organisatie, helpt jouw onderneming om bijvoorbeeld cohesie in de buurt te bevorderen? Of helpt jouw organisatie en jouw onderneming om materialen duurzamer te gaan gebruiken? Benoem dat dan ook. Benoem de waarde die jij aan het creëren bent. Dat is immers belangrijk om, als jij niet alleen klanten en doelgroepen gaat bevragen, maar ook partners en stakeholders gaat bevragen, om die waardes goed in kaart te hebben. Voor wie is die waarde nog belangrijk? Hè? Welke ecologische en sociale waarden vinden mijn stakeholders en partners belangrijk? En hoe kan ik tonen dat ik hen daarbij kan helpen en dat ik hen daarin kan ondersteunen?
Bovendien is het ook belangrijk om te zorgen dat je, als je naar die financiële waarde aan het kijken bent, dat je goed kan zien van oké, van waar komt nu de financiële waarde? Waar zitten mijn geldelijke inkomstenbronnen? Zijn dat er voldoende? En welke kan ik eventueel nog overwegen? Kan ik misschien, als ik mijn aanbod een klein beetje aanpas of een beetje differentieer, hè, nog een beetje extra aanbod maak, kan ik dan misschien verschillende soorten klantensegmenten gaan aanboren en zorgen dat er voldoende of meer inkomsten binnenstromen. Voilà, zoals je ziet, een stoel staat op drie poten, op zijn minst. Aanbod, klanten en doelgroepen en waardecreatie zijn drie elementen die heel erg samenhangen, die in evenwicht moeten zijn en die elkaar beïnvloeden. Eén keer je het businessconcept goed doorgedacht hebt, kan je ook verder gaan kijken naar de andere raders in het Impact Driven Business Model. Namelijk de resources. Oké, als ik weet dat ik dat aanbod in de markt wil zetten en ik wil die klanten en die doelgroepen gaan bereiken, hoeveel gaat me dat dan kosten en hoeveel centen heb ik dan nodig? Daar gaat de resources over. Resources, dat gaat enerzijds over het geld, de financiering die je nodig hebt. Moet ik gaan investeren? Heb ik een lening nodig? Maar het gaat ook over vlottende en vaste activa. Ik refereer ook graag naar het webinar rond financieel plan en financieringsmix om hier wat meer in de diepte te duiken. Anderzijds moet je ook niet vergeten dat er heel belangrijke hulpbronnen zitten in je personeel. Zij weten dingen, zij kunnen dingen, ze hebben expertise, skills en competenties in huis. Dus probeer goed na te denken over wat jij nodig hebt van kennis en van kunde in je organisatie, in je sociale onderneming om goed te draaien. Is die sociale ondernemer dan alleen maar bezig met geld en met cijfertjes en met verkopen? Nee, gelukkig niet. Een sociaal ondernemer is ook echt een sociaal ondernemer. Iemand die bezig is met de wereld daarbuiten en de partijen daarbuiten, namelijk de stakeholders en de partners. Belangrijk is om die stakeholders en die partners telkens te gaan benaderen en te gaan kijken in welke mate dat zij bijdragen aan de maatschappelijke impact die jij belangrijk vindt en die jij wilt gaan realiseren. Hebben ze daar een bijdrage toe? En wat is mijn relatie vandaag met die stakeholders? Kennen wij elkaar al? Zijn we al goed bevriend, laat ons maar zeggen? Of kennen ze mij helemaal nog niet? Of staan ze eerder vijandig tegenover mijn initiatief? Heel belangrijk om te weten hoe zij tegenover jou staan als je het gesprek wilt aanknopen. Als jij binnen de maatschappelijke vijfhoek nieuwe samenwerkingsverbanden, nieuwe allianties wilt gaan smeden, dan is het belangrijk dat jij weet welke stakeholders er mee te nemen zijn in jouw verhaal, in de ontwikkeling, de opstart en het beheren van jouw sociale onderneming. Ook hier refereer ik graag naar het webinar rond participatie om nog meer te kijken hoe je aan de slag kan gaan met niet alleen de burgers in de buurt, maar ook andere partijen in je omgeving. Stakeholders en partners, dat zijn twee onderscheiden groepen. Hè. De partners die staan veel dichter bij jouw sociale onderneming. Die hebben een specifieke rol, een specifieke functie te vervullen in jouw sociale onderneming. Misschien is een partner de uitgelezen organisatie om vrijwilligers bijvoorbeeld naar jouw sociale onderneming toe te leiden of om juist toegang tot de doelgroep te vinden. Anderzijds zijn er heel wat stakeholders die niet echt deel uitmaken van de sociale onderneming, maar die wel af en toe een bijdrage daartoe leveren. Die wel relevant zijn voor jouw sociale onderneming. Dat kunnen bijvoorbeeld organisaties zijn die af en toe een beetje communicatie delen over jouw initiatief met hun achterban. Of dat kunnen lokale overheden zijn die, die jouw onderneming mee in de picture zetten, in het gemeenteblaadje bijvoorbeeld. Hè. Dat kunnen ook mensen zijn die af en toe een keer materiaal komen doneren. Stakeholders zitten dus wat verder van jouw eigen sociale onderneming af, maar ze zijn wel belangrijk om te zorgen dat jij tractie krijgt, mandaat krijgt en geloofwaardig bent als sociale onderneming. Een laatste radertje waar ik graag eventjes bij stilsta, is die van de processen en het beleid. Hoe kan je personeelsbeleid, aankoopbeleid, communicatiebeleid en dergelijke meer zo opzetten dat ze bijdragen aan de maatschappelijke impact? Dat is eigenlijk de kernvraag.
Probeer eerst eventjes terug te kijken naar jouw businessconcept en vraag je af welke processen of beleid zijn eigenlijk het belangrijkste om mijn aanbod te kunnen opzetten, om mijn doelgroep en mijn klanten te kunnen bereiken, om de waarde te creëren die ik wil gaan creëren. Welke zijn daar de sleutelprocessen bij? En probeer voor elk van die processen te kijken hoe je ze kan omdenken, kan gaan bijschaven om te zorgen dat ze impact creëren. Het gaat om personeelsbeleid, productie, logistiek, aankoop, communicatie, governance, financiële processen. En probeer daarbij ook te kijken naar niet alleen wat is de maatschappelijke impact die het proces kan doen, maar ook wat is de rol van mijn doelgroep bijvoorbeeld. Is mijn doelgroep bijvoorbeeld, kan ik hen inschakelen als werknemer in mijn organisatie of als vrijwilliger? Hebben ze dus bijvoorbeeld een rol te spelen in de productie of in de logistiek? Mijn klanten, hoe kan ik zorgen dat mijn klanten bijvoorbeeld ook een rol spelen in de communicatie en marketing? Als je echt een stevig aanbod hebt en je hebt overtuigde klanten, dan kunnen zij misschien mee ambassadeurs worden voor jouw aanbod. Dus probeer daar na te denken, hoe kan ik telkens een draai geven aan dit radertje om te zorgen dat er nog meer maatschappelijke impact komt. Zo, het laatste onderdeel dat ik vandaag graag met jullie bespreek is de vraag, ben ik een sociaal ondernemer? Zoals jullie zagen, heeft een sociaal ondernemer een hele weg af te leggen. Van idee, tot concept, tot prototype, tot implementatie, tot opschaling. Er zijn heel veel verschillende levensfases van een sociale onderneming. En dus ook heel veel verschillende zaken die een sociale ondernemer moet kennen, kunnen en doen doorheen het opstarten, ontwikkelen en beheren van zijn sociaal onderneming. Bovendien hebben we via het Impact Driven Business Model ook een eerste blik gekregen op wat een sociale onderneming juist inhoudt en waar je allemaal over moet gaan nadenken, welke de elementen zijn die maken dat je sociale onderneming succesvol kan worden. En ook daar zien we weer dat er in verschillende soorten radertjes verschillende soorten zaken te doen zijn en verschillende soorten talenten in te zetten. Als je als sociaal ondernemer wilt gaan starten, dan is het belangrijk om eventjes stil te staan bij wie je zelf ook bent. Een heel inspirerend model daarbij vind ik het Ikigai-model. Het is een Japans model die eigenlijk schetst waar jij als persoon jouw professionele en privé en natuurlijke aanleg en talent en roeping kan gaan combineren in iets wat dat werkt. Waarbij dat je voelt van oké, dit is de job van mijn leven, dit is wat mij te doen staat, hier voel ik mij als een vis in het water. Nu, dat Ikigai-model is redelijk bekend, dus ga het zeker een keer opzoeken en lees je wat verder in. Maar ik wil heel graag even stilstaan bij een paar bolletjes daarvan. Dus eigenlijk gaat het over, de Ikigai gaat over een combinatie van zaken waar je van houdt, waar je goed in bent, waar je voor betaald kan worden en wat de wereld nodig heeft. Nu, die sociale ondernemers die gaan voor een missie, een maatschappelijke missie, maar vaak is het ook een eigen persoonlijke missie. Hè? Dus probeer eventjes voor jezelf stil te staan. Welk verlangen schuilt er eigenlijk onder mijn droom als sociaal ondernemer? Wat vind ik echt belangrijk om te gaan doen? Waar haal ik mijn energie uit en wat is mijn drive? Wat zit er in mij dat eruit moet komen? En dan aan de andere kant kan je kijken, wat heeft de wereld nodig? Ik heb van alles te geven, wat heeft de wereld te nemen van mij? Wat raakt mij als ik nieuws lees, als ik rondom mij kijk in mijn omgeving? Wat raakt mij en waar voel ik dat ik iets bij kan gaan dragen? Dat is een eerste belangrijke opdracht. Ken je eigen missie ook naast jouw eigen... Dat is heel belangrijk. Ken je dus je eigen missie naast de missie van jouw sociale onderneming, is die eigen missie ook heel erg belangrijk. Daarnaast is het ook heel belangrijk om stil te staan bij je eigen sterktes. We hebben gezien dat een sociaal ondernemer van alles en nog wat moet kennen, kunnen en gaan doen. En we weten allemaal dat we niet in alles even goed en even sterk zijn. Of even talentvol. Dus probeer even stil te staan bij waar ben ik goed in? Wat kan ik goed? Wat kan ik gemakkelijk? Wat gaat me goed af? Waar liggen mijn talenten? En anderzijds, waar hou ik van?
Wat doe ik graag? Waar haal ik energie uit? Wat doe ik graag? Wat vind ik helemaal geen probleem om mij aan te gaan zetten? Daar zit dat passiegedeelte en daar zit ook de doorsnede die je zal helpen om je ikigai te vinden. Voilà, dat waren voor mij de belangrijkste zaken die ik met jullie wilde doorspreken. Nu ben ik aan het einde gekomen van dit webinar. Ik heb eventjes stilgestaan bij wat is een sociale onderneming? Niet voor één gat te vangen, maar wel een aantal gemeenschappelijke kenmerken. Ik heb eventjes stilgestaan bij wat jou als sociaal ondernemer te doen staat, namelijk het ontwikkelen van een impactgedreven businessmodel. En we hebben eventjes stilgestaan bij onszelf. Wie ben ik? Wat drijft mij? En waarom zou ik een sociaal ondernemer willen gaan worden? Ik hoop dat jullie op weg kunnen gaan hiermee. Make it happen. Veel succes ermee. Tot de volgende keer. Dankjewel Caroline voor deze inspirerende presentatie. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dan gaan we het hebben over iets wat Caroline al heel kort aanhaalde, het financiële luik van jouw buurtpunt.